sun. El Shaddai, El Shaddai, El Adonai, each to the same by the power of the name. El Shaddai, El Adonai, praise you till I die. El Shaddai.
children, we would dream of Christmas. We knew we'd find, but we never realized a baby born one blessed night gave us this gift of our lives. We were the reason he's alive. We were the reason he suffered and died. The world that we lost, he gave a gift. Show us the reason to live. As the years went by, we learned more about you, ourselves, and a world that we on a dark and cloudy man hung in the rain. All because of love. All because of love. Oh, when we were to show us It's in every part of my all that I do, every word that I love, giving my all just for him. Radio Speranza. Corso e di tista. E siete via. Corso.
y no está papi aku itong pagmamasya especial, aunque tengo un poco controversial. Dios también mira su corazón. Opinas de risa, un hombre solitario. Un regalo de una de Dios. Figura central de nos vida, nos por comprender ueting misterios, pasina epoca nos da. Central de formarnos comunidad, tu presencia dante para unidad. Esta es una persona escoger para ayudarnos a comprender, conocer nos trata celestial. Nos trata Regalo de una de Dios, menos vida. Si solamente nos comprendemos, vacía importarnos, nos trata. con propósito, ahora de vayas aquí con propósito. Un regalo un figura de nos vida, si solamente nos comprende ueting misterios, para nos trata. Un feliz noche, radio oyente, Gelukkige avond, in sintonia di Radio Corso. radiohoorders. U bent in Personen
We zijn Tanto begonnen da via nos Radio Esperanza através Curaçao de en de mensen die ons Facebook. bekijken via Facebook. Nos We da roepen ya u allemaal oso welkom omni de in nos onze transmedia noche. omroep van Dios por vanavond. funcionamos Dat u grandemente mag zegenen mientras a terwijl noche u nos van vanavond pasa we den gaan door de eerste protocolo hoofdstuk van het boek y servir Daad bij cristiano. het woord. We Gracias willen, oración Pablo. Si me quiere mi we willen numero aan di het eind van dit contacto alles cocina gebed por manda aan o u voor WhatsApp u zetten. cocina final En ik wil u nu nummer geven zodat wij na deze omroep voor u kunnen bidden. específico a Mijn, noche. mijn nummer is 1432 por manda WhatsApp a través de WhatsApp ora e bo number e bo motivo de con boquear oración a noche. Mi nombre está Erwin y nos Mijn naam is Erwin Margaretha en we zijn vanavond hier om u te dienen. Maar we gaan in het programma, terwijl we het woord van God zullen bestuderen. Terwijl we in de situatie zitten van isolement, maar toch het woord van God moeten we blijven bestuderen. En het woord moet blijven gaan en de evangelie moet blijven gaan. Want snel, heel spoedig, mijn vriend, mijn broeder, zal Jezus komen en hij zal heel snel komen. Ik wil jou uitnodigen om even te gaan bidden. En we beginnen met het programma van vanavond. We beginnen met een gebed. Vader in de hemel, Vader van de liefde, we komen vanavond in uw tegenwoordigheid. En onze God van liefde, wij willen u vanavond horen, terwijl u door ons praat, door middel van uw woord. We zijn bezig het woord van de daad bij het woord te bestuderen. En we hopen dat uw Heilige Geest ons zal leiden. En dat door de Heilige Geest, de zuster White, dit boek heeft achtergelaten. Zodat het tot de groei van ons geest mag zijn. En dat zijn woord zal voldoen op aarde. Zegen elke broeder, zegen elke vriend waar ze mogen zijn. In hun thuis, in hun kantoor, waar ze ook mogen zijn. O Heere God, laat uw Heilige Geest op ons dalen en ons vullen. En zodat aan het eind mogen we zeggen, dank u Heere, omdat u het voor ons heeft gedaan. We danken u en we doen dit alles in de naam van de Heer Jezus. Amen. Ik wil u herinneren dat ons contactnummer is, zodat u WhatsApp kan sturen, zodat wij u aan het eind kunnen bidden. 670 1432. En op dit manier gaan we bestuderen, zoals ik heb gezegd, uit het boek, uit het hoofdstuk van het boek, de daad bij het woord. De hoofdstuk 1 van de daad bij het woord in het Nederlands. En het eerste hoofdstuk zegt een oproep tot bediening. Gods oproep tot bediening. Het is heel belangrijk, radiohoorders, dat wij, ook al zijn we mensen die veel problemen hebben, we hebben tekortkomingen, maar de zonde heerst in ons. Maar ondanks dit alles heeft God niet engelen gekozen om de evangelie te brengen, maar hij heeft mensen, mannen en vrouwen, gekozen zodat de boodschap aan anderen gebracht mogen worden. Niet zomaar een boodschap, maar de boodschap van redding, van verlossing aan anderen. Het is heel belangrijk. Het is heel belangrijk omdat God moest zichzelf mens maken, zodat hij de mens kon bereiken. Hij zegt in het hoofdstuk: Christus heeft de mensheid genomen om de mensheid te bereiken. En dus het is heel belangrijk. En hoe belangrijk het woord van u en ik, die we hebben te doen in het volk vandaag. Want het zegt, want de engelen konden dit werk eindigen, heel snel tot het einde brengen. Ze konden dit werk zo snel doen dat alles al afgelopen was
En dat wij nu al in de hemel heel rustig zaten aan het genieten van eeuwig leven. Maar de plan van God was niet dit. God wist dat hij het op zo'n manier had gedaan dat u en ik onze karakter, onze liefde die wij moeten ontwikkelen moest voor onze medemens, dit niet zouden kunnen doen. Dus de plan van God is dat de man en de vrouwen zouden werken tot het voordeel van onze medemens. Hij heeft mannen en vrouwen gekozen die zwakheden hadden, om ons te gebruiken als instrument, als machtige instrumenten om naar de mensheid te brengen rond de wereld. Ook zegt het in deze hoofdstuk dat het heel belangrijk is dat God in zijn wijsheid, hij zegt ons ook in dit hoofdstuk, het wordt ook in de Wens der Eeuwen op pagina 253, maar het zegt in de Wens der Eeuwen, goddelijkheid had de mensheid nodig. En toen u dit deel had gelezen, stond u ook stil. Dus goddelijkheid had mensheid nomen. Want het had nodig zowel de goddelijkheid als de menselijkheid om de redding tot de mensheid te brengen. Dus goddelijkheid had mensheid nodig, zodat de communicatie tussen God en de mens tot stand gebracht kon worden. Dat is heel erg belangrijk. Dan zo ziet u ook dat God u nodig heeft mij nodig, zodat dit werk iedereen en ook iedereen op Curaçao vooral mag bereiken, maar ook overal in de wereld. We moeten medewerkers zijn van God. Daarom moeten we openstaan om instrumenten van God te zijn. Laten we in de volgende onderdeel van dit hoofdstuk, we zullen kijken naar die zegt over de oproep tot bediening naar de mens. Vaak als ik luister, wordt aan elk christen een opdracht gegeven een bepaald werk te doen. Soms sta je stil en vraag je af, heb ik een doel hier op aarde? Elk persoon, elke christen heeft een doel, een particuliere doel. Uw doel is het werk dat ik moest doen, is niet zoals die van u. Het werk dat u moet doen, is niet hetzelfde als die van mij. En ook niet hetzelfde als uw buurman, of uw broer, of uw zuster. Het is niet hetzelfde. Maar God wil elkeen van ons gebruiken voor een tijd en voor een bedoeling, voor een speciale doel. En dit is heel erg belangrijk, dat u dit kan accepteren. Dat God gebruik van u wil maken. Dat u mag zeggen, ja, maar ik ben een mens vol met zwakheden. Maar God kan toch gebruik van u maken. Als dat uw vraag is, kan ik u zeggen, ja, God kan gebruik van u maken. Als u zich klaarzet om gebruikt te worden. U kan een zendeling, een levende zendeling worden. Als u leven in de handen van God zet. En als u zegt, ik word gebruikt worden, ik heb alles aan u gegeven. Ik wil dat u de belangrijkste persoon in mijn leven zit. Ik wil dat u mijn leven leidt en overheerst. U bent, de oude man en de oude vrouw is dood en nu ben ik een nieuwe mens in God. En op dat moment wordt een zendeling geboren in het werk van God. Ik wil dat u dit weet, want het is heel erg belangrijk. Het zegt in dit gedeelte, degene die van
het levend water, die van het levend water drinkt, zal een bron van leven worden. Degene die ontvangt, zal iemand worden die geeft. De genade van God in de ziel is als een bron van het water van God, waar het water iedereen kan verkoelen. Zodat wij als levende waters kunnen zijn voor anderen. Hoeveel mensen op deze wereld lijden door verschillende dingen in hun leven. U en ik genieten van de bron van het levend water. En de uitnodiging gaat uit dat God ons geeft. Wilt u een bron van leven zijn? Wilt u het leven van anderen opnieuw laten opstaan? God wil hun ook gebruiken. En God verwacht van ons een persoonlijke bediening. Nee, we hebben meerdere mensen nodig om het werk te doen. God heeft u individueel opgeroepen. En ik wil dat u weet dat het werk dat u moet doen, kan niemand vervangen. Het werk voor God dat u moet doen, kan niemand vervangen. Jezus had een speciale werk. Er was geen enkele engel. Er had dus geen, in andere wezen kon het werk dat Jezus op deze wereld heeft gedaan doen. Hetzelfde als wij. Er is niemand anders die het werk die u en ik moet doen, kan voldoen. Die hier op Curaçao moet doen, kan voldoen. Dus zielen verlossen is onze taak. Dus de taak van priesters, van pastors, van ouderlingen van de kerk. Je kunt zeggen dat het van de leiders van de kerk. Maar simpelweg ben ik daar om te genieten van hun overwinningen. Nee, broeders en zusters, God heeft onze zuster White geïnspireerd en heeft haar gezegd, Elena White heeft geschreven, wij moeten niet onverzorgd omgaan met onze persoonlijke werk. Het werk dat u en ik moeten doen. Laten we doorgaan in het tweede gedeelte. Het zegt dat de geest van God de kerk compleet weer overnemen, zodat elk lid het werk kan doen. Hier willen we stilstaan. U kunt zeggen, ik heb geen vaardigheden, ik heb geen bronnen. Maar de Heer wil niet dat u vaardigheden, niet dat u bronnen heeft. God wil dat u doet wat Hij u heeft gegeven. Daarom zegt Hij tegen ons dat Hij elkeen van ons geeft, dat Hij ons talenten, een gave heeft gegeven, zodat we van ze kunnen gebruiken in het werk in de kerk. In het werk en ook in de kerk. Dus het is heel belangrijk dat wij dit weten. Hij heeft ons toevertrouwd een heilige waarheid. Een waarheid dat zit in elk individuele lid. Zoals we in het begin hebben gezegd, we zijn een bron van levend water. Zoals dat levend water geeft. U en ik. U en ik zijn schuldig voor God als we niet al onze best doen, zodat we dit levend water kunnen ontvangen. Luister wat onze zuster Wai zegt. Wij zijn christenen.
Er is een wereld die wij moeten laten weten dat Jezus Christus op de punt staat te komen. Het is heel belangrijk dat wij ons werk moeten doen zoals het moet zijn. Ons werk is heel erg belangrijk, zo voor wat betreft, zodat het werk van God vooruit mag gaan. Dus er is een persoonlijke oproep. Ik kan uw individuele oproep niet beantwoorden. U moet dit doen, zoals het ons zegt in Jesaja. Jesaja zegt, hier ben ik, Heere, stuur mij. Dus het is heel belangrijk dat u over deze woorden herdenkt en nadenkt. Hier ben ik, stuur mij. Zo gaan we naar het volgende gedeelte waar het zegt. Het zegt hier dat de christelijke krachten verenigd moeten worden, herenigd. Dus kunt u zich voorstellen, als uw kracht en de kracht van uw broeder in het werk van God, kunnen we ontzettend veel bereiken. Daarom, radio toehoorden. Ik wil, broeders, zusters, dat u weet. Het woord zegt tegen ons, het stelt ons een vraag. Op het moment dat uw broeder of zuster weggaat en het vraagt, bent u beschermer van uw broeder of zuster? Zijn jullie beschermers van jullie broeders en zusters? En de Heere houdt de kerk verantwoordelijk voor de zielen door middel van, zodat wij verlossing kunnen krijgen. Dus het is heel belangrijk. God heeft ons een belangrijk werk gegeven. Maar wij moeten het samen doen. Niet u alleen, niet de anderen alleen, niet de anderen elk op zich. U en ik, wij moeten het samen doen. Dat is heel belangrijk. Het zegt als niet perfect dat de kerk kan zijn. De kerk is van God, welk God een speciaal werk heeft gegeven aan de kerk. Vaak hebt u gehoord, de kerk en de gemeente. Maar de gemeente is niet de 4 muren of het gebouw waar we bij elkaar komen. De gemeente, u en ik, wij samen zijn de gemeente. En soms is en misschien is de gemeente de taak gegeven om te gaan en om te preken. Daarom wil ik dat u in uw gedachten verfrist. Dat de opdracht dat aan ons gegeven wordt. In Mattheüs 28. Het zegt in 28, 19 en 20. Ga dan heen en maakt al de volken tot mijn discipelen. En doopt hen in de naam des Vaders en des Zoons en des Heilige Geestes. En leert het onderhouden al wat ik u bevolen heb. En zie, ik ben met u al de dagen tot aan de volleinde der wereld. Dus de christenen moeten verenigen met de andere gemeenten. Zodat ze kunnen bereiken en kunnen bereiken het goddelijke. De taak dat de Heer Jezus ons achtergelaten heeft. Misschien denkt u, hij heeft het achtergelaten aan de discipelen van het verleden. Maar u wordt ook gezien als een discipel van God. Dan is deze missie ook van u. Het is niet van een paar mensen. Als u zich als discipel ziet, dan is deze opdracht ook aan u gegeven. Is deze mandaat ook aan u gegeven. Als een discipel van de Heer Jezus. Hier kunt u ook
In een gedeelte wordt ook gezegd, de aarde is opstandig. En soms zeggen we, ja, ik ben bij die ene persoon gegaan. Het is moeilijk. Hij wil of zij wil niet luisteren naar de evangelie. En hier wordt gezegd, de aarde kan hard zijn en opstandig. Soms zijn ze hardnekkig. Maar u moet toch planten. We moeten praktisch zien. Als u een hofje hebt en je moet zaaien en u moet hiervan leven, dan moet u de aarde eerst ploegen. En als u begint te ploegen en u ziet, hé, de aarde is te hard. Wat doet u dan? En vergeet niet, u moet hiervan leven. En dit is wat u moet doen. Wat doet u? Laat u de aarde staan en u gaat thuis zitten. Of u gaat ergens zitten met gekruiste benen totdat de aarde dun wordt. Nee, we moeten blijven werken van de aarde, want we moeten hiervan eten. En dat is uw werk. En op dat moment, ook al is de aarde hard, moeten we niet stoppen. We moeten niet stoppen met het werk dat we moeten doen. Het roept ons meesters. Werk alsjeblieft aan het werk van God. Maakt niet uit hoe moeilijk het is. Als u moet doorgaan, ga door. Ga vooruit. Want er komt een dag dat deze aarde zal zacht worden. En het zaad zal geplant worden. De evangelie zal gaan. De evangelie zal verspreid worden. En het einde zal komen. Als u wilt dat het einde komt, dan moeten we doorgaan, blijven met werken op deze aarde. We moeten blijven werken met de mensen die niet willen luisteren. We moeten ze laten zien dat God van hun werkt. En dat de Heer snel voorspoedig komt. We moeten de taak niet achterlaten. Nee, pastor, ik heb zoveel met deze persoon gewerkt. Ik heb zoveel gebeden. Ik heb zoveel gedaan. Mijn broeders en zusters, stop niet. Want ik kan u zeggen, in het werk van de Heer Jezus op deze aarde, op de eerste moment, toen hij zoveel tegenstand heeft gehad, dat hij vijanden heeft gehad, als hij zich als overwonnen had gegeven en hij zei dat dit te moeilijk was, dat deze mensen hardnekkig zijn, ze zijn koppig, ze willen niet luisteren. Laat me maar gaan en ze achterlaten. Wat zou zijn gebeurd met u en met ik? Maar Jezus was niet zoals u en ik, zoals sommigen van ons. Jezus was wel standvastig. En aan het einde van alles, ondanks in de hof van Gethsemane, Jezus begon te huilen. Hij bloedde. Hij huilde totdat hij bloedde en hij zegt, Vader, als deze kop voorbij moet gaan, als dat uw wil zal worden vervuld. Maar dit was niet de wil van God. Maar hij is doorgegaan tot het einde. En hij heeft meer dan alleen maar gebloed. Hij is doodgegaan aan het kruis, zodat u en ik vandaag verlossing kunnen hebben. En wat is het als we kijken naar de offer dat de Heer Jezus heeft gedaan? Wat moeten u en ik opofferen? Mijn leven, mijn tijd, mijn bronnen, alles wat ik heb, zodat dit werk van de Heer Jezus vooruit mag gaan. Niet omdat pastoor, omdat de president, omdat de ouderling, omdat wie dan ook het heeft gezegd. Nee, broeders en zusters. Ik zeg u, want Jezus heeft u een taak gegeven om te doen. Het is niet ik. Het is geen enkele predikant. Het is geen enkele voorzitter. Het is niemand. Het ligt aan iemand om ons een mandaat te geven. Deze mandaat is gegeven door Jezus Christus. Hij is mijn kapitein. Nee, hij moet mijn kapitein zijn. En als we dit alles opofferen, zullen we zien
hoe de aarde zacht zal worden en we zullen zaaien. We moeten niet overgeven. Ja, ik heb heel veel gewerkt in de kerk. Mijn broeders en zussen, totdat uw ogen dicht gaan. Tot op het moment dat Jezus komt. Als u hem nog niet in de hemelen heeft gezien, dan moet u niet opgeven. Gooi de doek niet in de riem. Er is nog werk te doen. Hij zegt aan het einde, hij zegt, ga werken, broeders en zusters. Niet alleen maar de grote kerken. Niet alleen maar in de grote conferenties. Niet alleen maar in de concilies. Kunnen we rekenen met de gunsten van de Heer. Maar gaat nederig het werk doen. En u zult doen wat u moet doen. En God zal uw capaciteit groter maken. Wanneer u in het werk begint, u krijgt meer talenten. U krijgt meer zodat u kan blijven werken in het werk van God. Daarom willen wij op dit moment overgaan tot het volgende waar hij praat. Waar wij getuigenissen mogen zijn. We zijn getuigenissen van Jezus. We moeten het niet toelaten dat onze interesses, onze wereldse plannen, onze aandacht en onze tijd overneemt. Dit is interessant. Laat mijn plannen, mijn interessen, mijn tijd opnemen en mijn aandacht opnemen. Want van wie is dit alles? Het is van God. Hij heeft het aan u gegeven. Hij heeft u leven en gezondheid gegeven, zodat u in zijn werk kan doen. In zijn werk kan werken. En u moet de dingen van de wereld u niet opnemen, uw bronnen en uw energie opeten. We moeten de genade van de Heer kennen zoals vroeger. En we moeten leven als een levende getuige. Als een levende getuige voor anderen. Zodat anderen kunnen zien. Het is heel belangrijk dat wij ons moeten voorbereiden en anderen waarschuwen dat ze zich ook moeten voorbereiden voor het oordeel dat moet komen. Er zal een moment komen dat u dit werk niet doet. Als ik dit werk niet doe dat God mij heeft gegeven, zal mijn buurman mij zeggen, hey, u wist dat er een oordeel kwam. U wist dat deze wezen, dat deze God zou komen. Dat hij zou terugkomen. Waarom heeft u het mij niet gezegd? Met welk gezicht kunt u dan voor de Heer Jezus verschijnen en hem zeggen, ik heb gedaan. Ik heb het mandaat voldaan. Het is soms moeilijk om te voldaan met deze mandaat in onze families en in onze buurt. Want soms nemen deze mensen niet aan en dan zeg je, ik ga ergens anders om het te doen. En het woord zegt, wat wij geroepen zijn te doen, moet in uw nabijheid gebeuren. Begint met uw familie, begint met uw buren. Als u niet ver kan gaan, wees een getrouwe getuigenis van Jezus Christus. Ik bedoel niet dat u naar de kerk moet gaan op Sabbatochtend of woensdagavond of zondagavond naar onze cellen. Nee. Of programma's maken. Nee, leef een leven die wij preken. Dat is heel erg belangrijk. Want in het woord zegt, hoe zit het als wij het woord preken, maar ons leven is anders. Vergeet niet, uw leven, de preek van uw leven heeft meer waarde dan de preek
van een sabbatochtend. En op dat moment, uw leven, mijn leven, heeft meer waarde dan dat. En het is erg belangrijk dat God u en ik roept, broeders en zusters. U en ik krijgen een speciale oproep van God, zodat u en ik mogen leven volgens de principes van Jezus Christus. Dat u en ik, dat onze levens getransformeerd mogen worden. Dat onze karakters getransformeerd worden. Dat de liefde die God aan u en ik heeft laten zien, dat wij vandaag met zekerheid kunnen zeggen dat we verlost zijn. Laten anderen het ook weten. Dat zij ook kunnen zeggen, ik ben ook verlost. Want de boodschap is door middel van u bij hun aangekomen. Daarom roept God ons op. Dat wij een speciale werk moeten doen. Hij heeft geen engelen gebruikt. Hij heeft geen heilige engelen gebruikt. Hij heeft mannen en vrouwen, zwakke mannen en vrouwen, met hun tekortkomingen, met hun problemen. Maar het is erg belangrijk dat wij ons in de handen van God zetten. Al deze zwakheden, al deze zwaktes. Alles wat in ons heerst, zal niet meer bestaan. Want waar God is, waar de Heilige Geest in ons leeft, zullen we grote dingen kunnen doen voor het werk van God. Het praat, zegt het ook. We moeten agenten zijn van licht en zegen. Kanalen van licht. Het is een voorrecht van elk ziel om een levende kanaal te zijn, door middel van welk God met de wereld kan communiceren, de schatten van zijn genade, de rijkdommen van Jezus Christus. Er is niets in Jezus Christus dat zoveel wenst dan de agenten die hem in de wereld vertegenwoordigen in geest en in karakter. En lager en meer zegt hij, leden van de kerk, laat het toe dat uw licht mag stralen. Laat het toe dat mijn licht mag stralen. Schijnen. Laat onze stemmen zacht zijn. In het moment dat we in gebed zijn. Laat ons getuigenissen kunnen tegen onmatigheid zijn, tegen ongevoeligheid van de dingen van plezier van de wereld. Laten wij de waarheid proclameren in deze tijd. Laat uw stem, laat uw invloed, laat uw tijd, mag de gaven die de Heer u heeft gegeven, gebruikt worden om zielen te winnen voor Jezus Christus. De Heer eist van zijn kinderen dat ze mogen stralen en schijnen. De wereld mogen belichten. Hij eist ons niet alleen maar aan de predikanten. De Heer eist van zijn kinderen dat ze mogen schijnen als lichten in deze wereld. Hij eist het niet alleen maar van zijn predikanten, zoals priesters, maar elke discipel van de Heer Jezus. Hier, dit betekent ik, dit betekent u. En u zegt ja, u bent predikant. Hij moet het van u eisen. Ja, hij moet van mij eisen. Maar hij eist van iedereen die discipel van de Heer Jezus worden genoemd. Het is heel erg belangrijk, broeders en zusters. Als u geen predikant bent, geen ouderling bent, als u geen leider bent in de kerk, als u niet in een commissie zit, of in een bestuur, in een departement, mijn broeders en zusters, maakt u geen zorgen. Want u hebt een speciale taak van de Heer, dat u zijn discipel moet zijn, om anderen discipelen te maken. Om andere discipelen te maken van de Heer Jezus. Het is heel belangrijk dat wij onze
dat de licht van de Heer Jezus mag laten schijnen in deze wereld met onze levens. En het zegt ook tegen ons. En het vraagt ons eigenlijk. Wat is het licht? Het zegt, dat is goedheid, de waarheid, liefde en de openbaring van de waarheid in de karakter en in het leven. Als uw leven wil zijn, laten we genadig zijn met elkaar. Laten wij goed zijn voor elkaar. Laten wij de waarheid kunnen praten en de waarheid kunnen leven. Laten wij de liefde van Jezus Christus laten zien aan anderen. Zoals Hij het aan ons, zodat Hij het aan u en ik laat zien. Laten wij de openbaring van het woord, van het woord van God zijn. Laten onze karakters veranderd mogen worden. Niet in de karakters dat ik wil, maar de karakter van Jezus Christus. Weet u dat elk een van ons tot een verandering, tot een transformatie van karakters moeten komen voordat we in de hemel terechtkomen? Daarom heeft Jezus ons dit werk gegeven. Het is zodat u en mijn karakter veranderd mogen worden in de karakter van Jezus Christus. Als het niet in deze wereld verandert, dan zullen we de hemelse Kanaan niet in kunnen gaan. Dit is heel belangrijk. Terwijl we hier op deze wereld werken, dat u en mijn karakter verfijnd mag worden in de karakter van Jezus Christus. Hier zegt het ook iets heel belangrijk. En belangrijker. Alles is belangrijk. Iets dat belangrijker is. Het zegt ons, werkende voor anderen, behoud ons eigen ziel met leven. Terwijl we voor anderen werken, dit behoudt onze eigen ziel met leven. Toen ik dit bestudeerde, heb ik hier geschreven, de beste scheppingsplan voor uw kerk, de beste het beste plan, het beste behoudingsplan voor uw leden van de kerk, is ze aan het werk te zetten. U werk, ik werk, wij werken samen in het werk. Er is niet één, nee, ik ga van de achterdeur gaan, nee, laat me. Nee, als u en ik elk werkt, uw concentratie, alles is gericht op het werk. En het woord van God maakt geen fouten terwijl we voor anderen werken. Dat behoudt onze levens. Zal onze ziel met leven houden. Dat is zeer belangrijk. Als u in Jezus Christus wil blijven, kom binnen en begin te werken aan zijn werk. Stop met zeggen, als u wil stoppen met de anderen te bekritiseren. Wil uw karakter veranderen, begin te werken aan het werk van God. Dan ziet u hoe heerlijk het werk is. Dan ziet u hoe de dingen zullen gaan. En u zult beginnen te bidden en God vragen om, Heere te vragen om mij te zegenen met uw Heilige Geest. Want ik antwoord op positieve wijze op uw oproep. Dus het zegt, deze mandaat is een goddelijke mandaat. De oproep is een goddelijke oproep aan elkeen van ons. We zitten nog steeds in het eerste hoofdstuk, waar die een subtitel heeft van de heilige opdracht. De getrouwe volk van God bestond altijd uit zendelingen die actief waren, die hun bronnen gaf aan de eer van zijn naam en die hun talenten op een wijze manier aan voor zijn werk gebruikten. Dit is heel erg belangrijk, dat de getrouwe volk van God was of waren
bestonden uit zendelingen die altijd actief waren. Als u niet actief bent in het volk van God, begin uzelf te activeren. Want in de getrouwe volk van God bestaat niet een zendeling die inactief is. Als u inactief bent op het werk, dan ontslagen ze u van het werk. Als u een inactieve zendeling bent, wat kan God met u doen? Wat wil Hij met u? Hij moet u ook ontslaan. Hij zal het niet doen, maar de vijand zal u opzoeken en hij zal u ontslaan. Hij zal u opzij zetten. Als u daar staat, u doet niets, u bent inactief, dan zal u sterven. En als u sterft, kan de Heer Jezus u niet gebruiken. Daarom is het een individuele oproep aan u, aan ik, een persoonlijke oproep. Mijn broeder en zuster, laat ons activeren. En ik wil u speciaal zeggen, tegenwoordig zeggen vaak van ons, kunnen we vaak zeggen, al deze dingen van coronavirus moeten we stil blijven staan. De Heer in zijn genade, in zijn wijsheid, roept u en ik al een tijd, al een paar dagen om ons te activeren. Maar hij kreeg onze aandacht niet. Dat hij kon zeggen, hij moet toelaten, dat zoiets moest toelaten. Dat het plaatsvindt, zodat hij uw en mijn aandacht kon krijgen, zodat wij actief konden worden in het werk dat we moeten doen. Hij wil zeggen, kinderen, ik wil niet dat de stenen moeten praten, maar als ik zo de stenen moet laten praten. Mijn kind, mijn tijd is dichtbij. Sta op. Geeft uw leven, geeft uw talenten, geeft uzelf aan mij. En ik zal met u zijn tot het einde der tijden. Ik zal u alles geven, mijn broeders en zusters. Er is niet een meer duidelijke oproep aan u en ik. De Heer nodigt ons uit om het werk te doen. Het werk dat Hij heeft achtergelaten toen Hij wegging. Hij zegt aan ons in het gedeelte van de gewone, in de mandaat van de gewone dingen van het leven. Hij roept ons op, oh nee, ik ben gewoon een boer, ik ben een automonteur. Mijn werk heeft geen waarde. Luister hier wat het zegt tegen ons in dit onderdeel. Hij zegt tegen ons, wat dan ook dat uw beroep of uw vak mag zijn. Want hij gaat het niet opnoemen. Elk werk, elk vak, elk beroep, alles wat u doet is van waarde. Welk dan ook dat uw beroep of uw vak mag zijn. Op dit moment, want deze mensen dachten dat hun werk niet waarde had. Als u iemand bent die plant, automonteur, docenten, een predikant. Als wij ons totaal opgeven aan de Heeren, zullen wij zodoende werkers zijn, efficiënte werkers zijn voor de hemelse meester. Het maakt niet uit wat uw werk is, wat uw beroep is in de maatschappij die we in leven. Het maakt niet uit, mijn broeders en zusters. U bent bij de Heer Jezus gekomen zoals u bent gekomen. Wenst Hij om gebruik te maken van alles wat u heeft. Alles wat Hij u gegeven heeft. Het maakt niet uit wat het is. Hij wil gebruik van u maken in zijn werk. In dit werk van God is er plaats voor iedereen. Is er werk voor iedereen. Om te voldoen aan dit speciale taak dat Hij ons heeft gegeven.
Degenen die in de kerken zijn, hebben genoeg talenten om, om verschillende beroepen in het leven te mogen vervullen. Bijvoorbeeld doseren, bijvoorbeeld aan het hoofd zijn van een plantage. Ze moeten vooral voorbereid zijn voor het werk van de kerk als meesters van de Sabbatschool. En zich bezighouden met de zendingswerk en het vervullen met verschillende taken betreffende hun kerken, hun gemeentes. Mijn broeders en zusters. Dit is een speciale oproep aan elk discipel om weer de doek te pakken en om de doek te nemen. Ik wil niet meer werken. Ik ben moe, ik ben dit, ik ben dat. Mijn broeders en zusters. Zie deze oproep en neem terug de kracht en herstel en ga door met het werk dat Jezus Christus ons geroepen heeft te doen. Het kan zijn dat u heel veel heeft gewerkt, heel veel heeft gevochten en u bent moe geworden. En nu komt u zich opgeven. Alles wat u heeft gedaan, alles wat u mee door bent gegaan, alles wat u gedaan in het verleden heeft gedaan, heeft geen waarde. Uw volharding, uw strijd heeft waarde op het moment dat u overwinning bereikt. In het woord van God wordt gezegd, degene die volhardt. En hij zegt, hij laat het niet open. Degene die volhardt tot aan het einde, die zullen eeuwig leven ontvangen. Dus, broeders en zusters, vandaag nodigt God u uit, niet ik. God nodigt u uit. Als u zit in de kerk. Als u niets aan het doen bent. Neem terug deze speciale oproep. Neem terug deze speciale taak dat de Heer u vraagt. En zeg tegen God, hier ben ik. Wat moet ik doen in uw werk? En luister naar zijn woord. Hij heeft met u gesproken. Luister naar hem. En kom in beweging. En kom in beweging aan de hand van zijn oproep. En het is belangrijk dat u dit doet. En u zult overwinnen in het leven. U zult aan het einde de kroon van eeuwig levens ontvangen. De Heer wil zichzelf verheerlijken in de wereld door middel van zijn volk. Hij wil dat wij de naam van Jezus Christus omhoog brengen. Hij wil dat alles wat wij doen, in alles wat wij doen, dat we eer en glorie geven aan God. Verheerlijkt uzelf niet, want de verheerlijking is van God, niet van u of van mij. Want God dank aan zijn offers bent u en ik hier waar we kunnen zijn. En uiteindelijk wil ik een speciale oproep doen aan onze vrouwen. Jullie hebben een speciale taak. Hetzelfde als hij zegt aan het einde van dit hoofdstuk. Onze vrouwen hebben een speciale taak. Iets dat ik heel goed vind. Onze vrouwen, als ze hun egoïsme opzij zetten, als ze de ik opzij leggen en zij doen wat God hen vraagt om te doen, zal God hen geven een kracht, een macht, iets. Ze zullen binnenkomen, ze zullen harten bereiken waar mannen dat niet konden bereiken. Hij zegt ons hier, zij kunnen harten van mensen waar mannen dit niet konden bereiken. Vrouwen,
Jullie hebben een speciale taak in het werk van God. Mannen hebben ook een speciale taak, maar de vrouwen kunnen niet achterblijven. Want jullie hebben ook een speciale taak. Met handen in elkaar, terwijl we elkaar vasthouden, verenigd in één volk, in één doel. U en ik, vrouw en mannen, zullen vooruitlopen en het volk van God zal overwinnen op het moment dat we alle egoïsme, als we de ik voorbij zetten, als wij de afstanden tussen ons voorbij zetten. De ik wil de ander vooruit, de glorie voor ik. Als wij, u en ik, dit alles laten vallen, zult u zien hoe de Heilige Geest van God zal vallen op mannen en vrouwen. En de Heilige Geest zal doen zoals in de tijd van het Pinksteren. Een speciale oproep gaat naar u. Neem de stok over. Neem het werk en doe het werk zodat het werk kan voleindigen. Zodat wij alle bewoners van Curaçao kunnen bereiken. Zodat we de mandaat kunnen bereiken wat Jezus Christus ons heeft gegeven. Het is ook belangrijk, dames. De opvoeding van onze kinderen is in uw handen. En ook van de vaders en van de vaders. Maar vooral de moeders brengen veel tijd door in de opvoeding van hun kinderen. Geef uw leven aan God. Geef uw leven totaal aan God. Vraag de Heere om u de talent te geven om uw kinderen op te voeden, onze kinderen op te voeden. De wortel dat dit werk moet eindigen. Voed ze op in het werk, zodat wanneer ze groeien, zullen ze zich niet hiervan weggaan. Neem uw positie waar uw positie is. En het werk van God zal tot zijn einde komen. Mijn broeders en zusters, zijn wij tot aan het einde van dit hoofdstuk gekomen. Voor mij was het een persoonlijke oproep. Het was een intieme oproep. Opnieuw heeft de Heer een oproep uw predikant gedaan. Maar niet alleen als predikant, maar als een discipel van de Heer Jezus. Hij heeft mij laten zien. Ik heb een speciaal werk te doen. Om uw aandacht te krijgen door middel van de situatie die nu gaande is in de wereld. Maar laat deze situatie ons zo kalm maken, maar dat we teruggaan tot we waren. Laat dit situatie ons aandacht trekken. Laten we opstaan en ons opgeven aan de Heer. En zet alles aan een kant en zeg tegen God: Heere God, wij willen ons leven inderdaad aan u totaal geven. En wij willen discipelen van u zijn. Wij willen strijders voor u zijn. En op het moment dat God zegt: sta op en werk. Sta op en strijd. Sta op en vecht. En we moeten niet 1, 2 of 3 keer praten, maar bij de eerste oproep zullen we opstaan en doen. Het zegt: sta op, getrouwe christen, en ga vooruit, want we hebben een werk te doen. Met welk gezicht kan ik Jezus Christus aan het einde zien als ik vandaag niets doe? Daarom roep ik u op, speciaal, dat u dit als een oproep neemt van Jezus Christus, van God, persoonlijk aan u. Zodat we mogen opstaan om het werk te doen zoals Hij gevraagd heeft om te doen. De tijd van het einde is achter de deur. We hebben gehoord. We hebben geluisterd. Nu moeten wij het werk tot het einde brengen hier op aarde. Dit is de speciale oproep van God aan u en aan ik vanavond. En op dit moment ga ik reviseren in mijn WhatsApp
als we boodschappen hebben gekregen. Voor degenen die hebben geschreven om gebed voor hun te doen. Als we niet hebben ontvangen, gezien de tijd, wil ik toch een speciaal gebed voor u doen. Dat u uw leven totaal geeft aan de Heer. Er is zoveel tijd thuis in deze tijd dat u uw leven weer aan de Heer kan geven. En u zegt, Heer, hier ben ik weer. Gebruik mij. Stuur mij. Waar dat nodig is. Ik ben er. Het maakt niet uit. Het maakt niet uit. Het maakt niet uit strijd. Ik ben er. Want u heeft voor mij geleden. En ik ook. En voor altijd is bereid om te lijden tot het einde. Voor uw evangelie, zodat uw evangelie rond de aarde mag komen. Daarom wil ik voor u op dit moment dat we in gebed gaan. De Heere vragende dat Hij ons helpt. Dat wij deze individuele oproep serieus mogen nemen. Want broeders en zusters, de dingen zijn serieus. Laten we bidden. Liefdevolle Vader, genadevolle Vader. Vanavond, o Vader, heeft u tot ons gesproken door middel van het materiaal, door middel van de inspiratie dat u heeft gegeven aan zuster White. Voor de einde van tijden, zodat we gewaarschuwd zijn. Heere God, we hebben uw stem gehoord. En vanavond willen wij niet simpelweg dat het in ons oor is binnengekomen en de andere uit is gegaan. Maar we willen dat uw woord binnenkomt en dat het ons transformeert. Zodat op het moment dat wij onze ogen openmaken, dat we het duidelijk in onze gedachten hebben, dat we discipelen zijn, dat we soldaten zijn van de kapitein van de leger van de hemel. Dat zodat wanneer u opstaat om uw volk te redden, en vandaag moeten we opstaan, zodat wij kunnen doen het werk dat u aan ons gegeven heeft. Zodat aan het einde, God, u kan komen. Goed gedaan, getrouwe dienaar, kom binnen. Daarom, Vader, daarom vraag ik u persoonlijk dat ik mijn leven aan u kan geven. Voor de radiotoehoorders en de vrienden die naar ons luisteren, dat zij hun heel leven kunnen geven. Als hij zijn leven niet aan u heeft gegeven, dat hij dit aan u kan doen en met het volk kan verenigen, met de getrouwe soldaten van Jezus Christus. Want er is een strijd die we moeten strijden. En u die ons kapitein is, ons commandant is, Heere Jezus, vandaag willen we getrouw zijn aan u. En wij willen ons vanavond verbinden met de mandaat die u ons heeft gegeven. O Heere, zegen ons terwijl wij uw werk doen. Verfijn onze karakters, terwijl wij actief zijn in uw werk. O Heere God, we vragen u, verander ons. En op het moment dat alles tot zijn einde is gekomen, kunnen we onze ogen naar omhoog zetten en kunnen we zeggen, daar is God die wij voor hebben gewerkt. Daar is hij op de wolken des hemelen. En wij zijn klaar om in eeuwigheid met hem te gaan leven. Aan alle die hebben geluisterd en die ook in de rij van verlossing zijn binnengekomen. Wij danken u. Dank u voor uw genade. Dank u voor vergiffenis. Dank u voor uw liefde. In de naam van Jezus Christus. Amen. En op dit manier, radiotoehoorders en allen die ons volgden via Facebook, wij zeggen u dank dat u naar Radio Speranza Curaçao heeft geluisterd. Wij willen u uitnodigen om volgende week
op woensdagavond om ons weer te volgen en ook te bestuderen de volgende hoofdstuk. En volgende week zullen we met u delen een oproep naar onze jeugd. Jongeren, bestudeer het, want de Heere God roept u ook om te herenigen met mannen, vrouwen en volwassenen, zodat wij mogen overwinnen. God zegen u, broeders en zusters, dat we Sabbat ook kunnen ontmoeten. Ook al bestaan al deze situaties. Zend een boodschap. Geef ze een tekst. Bemoedig iemand. Help waar u kunt helpen. Want, broeders en zusters, want vergeet niet, laat de liefde van de Heer Jezus niet verkoelen door een coronavirus. Laat de liefde niet doodgaan. Dat de Heere God u mag zegenen en beschermen en dat de Heere God zijn deel mag doen. Dat u een goede avond kan. Het was een plezier om met u te zijn. Tot morgen, tot volgende week. In Gods naam. In uw programma waar wij het boek, het woord bij de daad zullen doen. God zegen u. Quien robó mi sol con celos en la